Soms zijn dingen gewoon veel erger dan je denkt, hè? Ja, ja, dat is gewoon zo. Want ik zit nou te luisteren de laatste tijd ook en in de kranten is die baas van de bouwwereld. Oh, die is aan het klagen dat hij niet kan bouwen overal waar hij wil, want de gemeentes die werken niet mee en de overheid ook niet. En weet ik veel wat allemaal. Dat, ja. Maar dan spreek ik laatst. Pas geleden spreek ik iemand uit de elektriciteit, een elektricien, die heeft ook een bedrijf, weet ik veel. En ik zeg, ja, ik zag laatst een heel verhaal, heb ik gehouden ook, over het elektriciteitsnet is overspannen. En Nederland heeft daar een enorm probleem mee. En die kunnen niet leveren en noem het allemaal maar op. Hij zegt, Harry, het is heel erg. Ik zal je vertellen, zegt hij. Ze kunnen niet eens woningen bouwen. Ze zeggen gewoon tegen mensen, in godsnaam niet bouwen, want we kunnen geen elektriciteit leveren. Moet je nagaan. Dan hebben we woningnood. Mensen zitten al weet ik veel tientallen jaren te wachten op een woning. En die kunnen ze dan niet bouwen, omdat ze zich vergist hebben in de toevoer van de elektriciteit. Wat een treurigheid, zeg. En zegt hij erbij, dat zei hij er ook nog bij. Hij zegt, ja, en als je al een nieuwbouwwoning hebt nu, hè, dan kan het ook gebeuren dat ze zeggen, ja, u moet een jaar of anderhalf jaar wachten voordat u stroom heeft. Hey, hoe is die dan? Nou, ja, zeg. Ja. Zo zie je maar. Soms zijn dingen veel erger dan je denkt. Hey.